Lara, van harte gefeliciteerd. Ondanks een 2-0 nederlaag tegen Stichtse, toch geplaatst voor de play-offs. Ja, hoe voel je? Nou, wij hadden het niet door, dus ik kwam er ook uit. 30 seconden voor tijd ongeveer, denk ik. En ja, ik dacht, ja, kut, weet je wel, verloren. Ja, je weet niet wat er is gebeurd. En Donja komt ineens naar me toe en die zegt, ja, gefeliciteerd, het is afgelopen. En ik, ja, het kwam gewoon niet meteen binnen. En op een gegeven moment denk ik, oh, het is afgelopen, we hebben dus gehaald. We hebben gewoon play-offs gehaald. En ja, echt heel raar, maar ja, heel blij mee. Het is ook ontzettend bijzonder voor de club. Hè? Voor het eerst in de geschiedenis van eigenlijk, ja, oranje-rood natuurlijk, maar ook oranje-zwart, dat de damesploeg de play-offs bereikt. Ja, heb jij dat besef? Ja, zeker. We zijn hier echt al lang met de groep naartoe aan het werken. En ja, het geeft heel veel voldoening dat het een keer is gelukt. En ja, heel blij mee dat we een keer die aanhaking hebben gevonden. Want ja, daar ben je toch voor aan het trainen en daar doe je het voor. En de manier waarop maakt dan even niet uit, maar ja, het is super mooi. Toon heeft het vaker gezegd, hè, de coach. Het zou mooi zijn als die traditionele top 4, de hegemonie van hun, een keer doorbroken gaat worden. Ja, nu is het zover. Ja, wat vind jij ervan? Ja, ik denk dat het ook goed is voor het Nederlands hockey. En dat wij iets moois laten zien. En ja, hopelijk inspireert dat ook andere teams. En ja, het is gewoon goed voor het Nederlands hockey ook. Dus ik denk dat dat wel een mooie verandering is. Ja, volgende week zondag wacht dan de eerste play-off wedstrijd tegen Den Bosch. Het sprookje van oranje-rood is nog lang niet klaar. Hè? Jullie gaan stunten daar, denk ik. Ja, nou ja, we hebben niks te verliezen. Dus we gaan er gewoon helemaal vrij in. En ja, dan zullen we wel eens zien. Eerst dit even vieren. Hoe ga je het vieren vandaag? We hebben nog niks afgesproken. We dachten gewoon die wedstrijd eerst. Nog niks geregeld. We gaan het wel zien. En ik denk dat de club er een mooi feestje van maakt. Veel plezier. Dankjewel.